Erik houdt van de grote vlakte. Hij rent er dolgraag rond en speelt een graag verstoppertje en doet er zijn middagzutje in het schouder van de boom. Daar is het zo mooi. Daar steekt hij zo graag zijn kop onder de grond. De broers wormen schrikken zich rot. Kun je niet eerst, maar Erik is al terug weg. Op zoek naar een andere plek om zijn kop in de grond te steken. Hoi Piep, hoi, lacht Erik vrolijk. De eekhoorn in de boom trekt zich groen als Eriks kop in het holletje verschijnt. Scheer je weg, roept hij boos en bekogelt Erik met noten. Auw, zegt Erik. Hij trekt snel zijn kop weg en zegt. Wat moet ik doen, denkt hij. Ik ben een struisvogel, huilt Erik. Ik moet mijn kop ergens insteken. Emma steekt haar kop buiten. Ze heeft met Erik te doen. En ze roepen alle dieren weer samen. We moeten Erik helpen, zegt ze. Ik heb een idee. Tak, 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 roept iemand buiten. Kom maar binnen, roept Emma. Erik kraait vrolijk. Hoi, Piep, hoi. Emma, feliciteert met je zoon. En nog bedankt, zegt Erik. Dankzij jou heb ik de mooiste en leukste job van de vlakte. De hutnieuwsbode. Geen dank, zegt Emma. En vergeet het niet. Voor je ergens je kop binnensteekt, moet je eerst maar Erik hoort hij al niet meer. En hij rent alweer door de grote vlakte.